Goedenavond, zaterdag 28 januari. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een 31-jarige man heeft vannacht 2 mensen neergestoken in een café in Vlissingen. De gewonden zijn 2 mannen van 28, 1 uit Vlissingen en 1 uit Oost-Soeburg. Een van de 2 mannen raakte ernstig gewond. Bezoekers van het café hebben eerste hulp verleend. De verdachte is aangehouden. De brokken pakken voor de herten. Het hoort nu nog bij het ochtendritueel van de cliënten van Emergis. Die werken op het hertenpark in Groede. Maar het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit wil volgend jaar het houden van herten verbieden. In Groede kwam dat nieuws hard aan, want het park bestaat al een hele tijd en hoort inmiddels bij het dorp. Na de Tweede Wereldoorlog zijn de eerste hertjes volgens mij door koningin Wilhelmina geschonken. Dus het is echt een traditie hier. Groede en het hertenpark, ja, dat is eigenlijk zo met elkaar verbonden. En je ziet hier echt dagelijks en in de zomer zie je zoveel kindjes en gezinnen hier naar de hertjes komen. Dus dat is wel heel sneu dat dat in de toekomst weggaat. Volgens het ministerie horen herten niet thuis op een afgesloten terrein en kunnen de dieren gevaarlijk zijn. Dat ervaren ze hier helemaal niet. We hebben hier mensen die op het park komen en voer in de winkeltjes kopen en dat zelf aan de herten geven. En ja, die herten doen de mensen verder niks. We hebben nog nooit klachten gehad dat de herten gebeten hebben of zo. Dus ja, ik zie daar geen gevaar in. Nu hebben ze het geluk dat er net een nieuwe kudde is, want de bestaande dieren mogen blijven tot ze overlijden. Ik kan er zeker nog wel 10 jaar van genieten en ik wil dat ook. En ik zal er ook voor zorgen dat we er 10 jaar van kunnen genieten. Ik zal me daar volledig 100% voor inzetten. Wat doe je wanneer iemand door het ijs zakt? Leden van de Van Dixhoorn-brigade leerden vanmorgen in het Vrijburgbad in Vlissingen hoe dat moet. Want al is er geen ijs, deze lessen kunnen van levensbelang zijn. IJs is verschrikkelijk gevaarlijk, het is ook ontzettend koud. En wat we hier proberen in het zwembad is dan eigenlijk voorbereid toch een paar van die oefeningen te doen. Zodat als er wat gebeurt, dat je dat misschien kan herinneren als het zover is. Er wordt geleerd om over zwak ijs te prikken, iemand op de kant te trekken en om een gat onder het ijs te herkennen. En dat is nog niet zo makkelijk. Als je kijkt dan is het best wel, best wel vaag. Wanneer de schaatskoorts in Nederland stijgt is het ijs in Zeeland vaak te dun. Waaghalzen proberen het, met alle gevolgen van dien. En dan is het goed dat je als je iemand in het water ziet liggen dat je er niet gelijk achteraan springt. Maar dat je eerst nadenkt van kan het ook op een andere manier. Ja, want dat zou je als eerste reactie hebben. Ja, en die moet je eigenlijk onderdrukken, want voor hetzelfde geld verdrink je ook. Beter is het om broeken of jassen aan elkaar te knopen om daar dan een soort touw van te maken. Die kan je dan gooien naar de drenkeling. Ja, dat is heel tegenstellig, maar je moet wel op je eigen veiligheid ook letten. Dus natuurlijk moet je iemand gaan redden, maar je hoeft er niet per se altijd in. Eens in de 20 jaar vervangt Rijkswaterstaat de vangrails op de A58. Ze noemen dat zelf geleiderrails. Deze weken wordt gewerkt op het stuk tussen Capelle en Arnhemuiden. Meer dan de helft van de geleiderrails wordt sinds kort hergebruikt. Voorheen werd het weggegooid, of de schroothoop. Maar bij deze blijven eigenlijk de geleiderrailplanken in vorm. Ongeveer 60% inderdaad. En die worden opnieuw verzinkt. Dat kan alleen als het staal onder de zinklaag niet verroest is. Rijkswaterstaat wil ook als duurzaam bezig zijn. En op deze manier worden de grondstoffen hergebruikt. En is ook de CO2-afdruk verkleind. Momenteel worden daar de geleiderrailplanken losgemaakt van elkaar. Ze liggen al daar in de berm. En ze worden straks op dat wagentje neergelegd. En aan het begin van de nieuwe ochtend, om een uur of 4, 5, staat er 400-500 meter gloedje nieuwe geleiderrail te blinken. De werkzaamheden duren nog tot en met 3 februari. Hoek tegen GVVV in de 3e divisie van het amateurvoetbal. De ploeg uit Veenendaal hier in de donkere shirts is de koploper. Een sterke ploeg komt hier op 0-1 voorsprong. Doelpunt van Byron Burgering. Daarna gaat GVVV door. Heel simpel van dichtbij ingetikt 0-2 Quincy Veenhof. En dan gaat het heel hard in Hoek. Kijk eens hier. Een eigen doelpunt van Alexander Embrechts. Betekent 0-4. Na rust, GVVV gaat door.
Dit is de 0-6, opnieuw door Burgering. Finn Murre, de keeper van Hoek, is verslagen. Het wordt een afstraffing voor Hoek. Maar Steve Schalkwijk, de invaller, buiten de basis gelaten, scoort hier de 1-6. Het is open huis achterin bij Hoek. 1-7 door Vergara Berrio. Schalkwijk scoort dan zijn tweede van de middag. Brengt dan de stand op 3-7. Maar het leed is natuurlijk al geleden. Want Hoek gaat met dikke cijfers verliezen. Een hele grote nederlaag. Schalkwijk bepaalt de eindstand op 4-7. En na afloop dient trainer Pieter Ongena zijn ontslag in. Hoek moet op zoek naar een nieuwe trainer. Een hoge drukgebied boven Engeland en Zuid-Nederland had vanochtend nog veel bewolking bij zich, maar vanmiddag kreeg de zon iets meer ruimte, al was het niet overal even mooi. Het was in ieder geval een rustige dag met eerst windkracht 1 tot 3 uit het noordoosten, maar de wind is aan het draaien, die komt vanavond en vannacht uit het westen tot zuidwesten. Daarmee komt er weer meer bewolking met kans op een drupregen in de kustgebieden, maar tot de ochtend is het nog overwegend droog. Maar ook vrij koud, met minima van 1 tot 3 graden. Morgen wordt de wind matig tot vrij krachtig uit het zuidwesten en daarmee wordt vochtige lucht met meer bewolking aangevoerd. Daardoor kan er door de dag heen wat regen of motregen vallen. Veel valt er niet, maar vrijwel iedereen krijgt wel iets aan regen. De maximumtemperatuur daarbij is 5 graden in Oost-Vlaanderen tot 7 aan zee. Volgende week is 7 à 8 graden de maximumtemperatuur, maar zacht weer zal het niet zijn, want het wordt wisselvallig met enkele flinke buien en daarbij is vooral rond het midden van de week ook kans op windstoten. Tot zover. Een fijne avond en graag tot morgen.